Vinus, kom Alvin na nooit leek me die kinders hou mos 'n party in die klas. Hey! Ek gooi vir jou met 'n borswissel. Show me your hot side, don't you? Show me your lazy. You on an ocean. Oh. Alanga. Alanga. Dan moest ik werk vandaag niet. Wat rekent zoals op vandaag zijn datum? Achtergezet aan zo'n werken van vandaag had ons werk gekregen die wafel. Die wafel was ook weer werk ging. Dan gaan klaar die Engelse klas. Dan gaan klaar met mij en zei. Ik schenk niet aan dat gaan jullie. Hoe ga je nou? Wieso is hij? Ja, dat is niet, maar ik ken jullie wel weer aan mijn klei. Moet ik zeggen? Zeg dat ze Gazela. Dat is waar zo'n kind. Ja, Gazela, ja. Lalu nog eens sales kan met mij. Ja, wat kan hier nog doen? Alleen dit is een Bijbelboekjes. Ja, dat is een